Als Juster. Ja, Elke, hoe zijn verwachtingen eigenlijk qua win voor Joert? Het is een beetje verschillend, want hij zal ik een beetje heen en west komen. Zuid-zuidwest, maar ze krijgt weer ook alweer even zuid. Dus dat ik een commissie die is je druk maar de boeien ontslepen. Baan A hing het erop. Ja, de kracht is ongeveer een 4/5, maar een uitzitter naar 6. Voor het eerst zullen we alle scootjes ongereefd het wetter op gingen. En dat liet ik goed te kennen. Baan A, het Zongles. Hetzelfde baan als Juster, maar dan een hele slag draait omdat de wind uit een totaal andere hoeken komt. En dus kan het publiek wat het opbrengen kan om mij dit waar op het dik plak te nemen, toch weg een niertje van de scootjes die het heel dicht voor Hardel draaien zullen. Ja, de spanning groeit in het klassement. Nog 2 finales. Nog altijd de Grausters op het eerste plak met 20,8 punten. 6,1 punt daarachter het Jereveen. 6,8 punten daarachter. 6,9 mag ik zeggen. De Snekerpan. En ik de Lemmer. 29 punten. Is nog net uitschakelen in het kampioenschap. Ja. Twee gele ballen. We zeggen alleen nog de schutter en die scheert een beetje los uit de heup. We dachten hij is nog aan het oefening. Maar nee, de 10 minuten schot voor de tweede wedstrijd op Lemmer is West. En we moeten op voor een hele spannende dag. Ja, we kunnen een protte speculeren, Joert. Maar dat wordt een dreig verhaal. Er zijn nog een hele protte dingen mogelijk. Maar Biekeliks, als het grootste scootje Joert zonder worden zoer en Jereveen zoer winnen, dan zoer de vensters de koppositie oernemen kennen. Die komen dan op 27,8 punten en de Grausters komen dan op 28,2. Gemiddelde is dan terug berekenen. Ja, het is al een speculatie. Er is nog een heel soort mogelijk. Maar het lijkt het net echt waarschijnlijk dat er Joert al een kampioen definitief uitrollen zal. Nee, want als zo als Grauw dan in worden zo Joert en de Lemmer en Snits en Jereveen net bij de eerste size zitten zouden, dat soort theoretisch een kans zijn dat Grauw al Joert de titel in de wacht slepen kan. Maar zoals we weten hadden ze op terreinen net zo goed zield. En daar kwam ze net verder dan een halve plakje. Dus de Grausters hebben al een behoorlijke uittrek. En dat is positief voor de orenskippen. Vind je bijvoorbeeld het meest constante reeksdeel zetten, maar hun minste plakje maar een 6e plak. Ja, Sietse Brouwer en zijn bemanning die draaien heel stabiel kampioenschap. En dat als debutant. Oost een soort lof van de collega-skippers. En wat kan Grauw hier in de baai van Lemmer. Ja, de kledingkeuze is ik wat oors. Dat zullen gewoon het waar. De ruim pakken binnen. De ruim zal de wedstrijd net beïnvloeden, maar toch voor het publiek zou het toch wel noffelijker wezen. En zoals het nou lijkt, klaart het wat op net waan. Krijgen we even nog een lietsbuitje om 3 uur en daarna zal het ik weer wat droeg worden. Dat zou voor het publiek noffelijk wezen. Wat we ook nog even mij waarom nemen naar Vlienen hier. Deze dag, Lemmer 2. Toen weer het hele podium vol Slijn Visser. Douwe Visser van Snits 1, Douwe Visser van Grauw 2 en Albert Visser 3. Dat weer doe destijds de beslissing van het kampioenschap, want dat betekende toen dat Douwe Visser van Snits net meer in te helien weer. En doe hier dus op een Lemmer zijn 9e SKS-titel pakte. Ja, dit hier leidt het toch wat oors. De verschillen zijn een stuk lietser. En dat we even naar Juster zeggen hier op een Lemmer. De complete top 5 op posities 1 tot en met 5.
dan is het net waarschijnlijk dat je hele grote verschillen optreden zullen. Hè? Ja, er is niks wat te zeggen. De omstandigheden zijn weer wat anders. Dus, de zenuwen nemen natuurlijk ook wat daar. Het is, en dan krijg je toch oren manoeuvres, oren acties. Waar had het meest zijn zenuwen in bedwang? Dat is wel een uitdaging om zo te filmen. Ik denk dat hij deze beetje. Scootje van Ljouwert. Willem Swaga. Ja, die hier toch wat orenverwachtingen, denk ik, van zijn debuut hier op het scootje van Ljouwert. Maar genoegen nemen mij een plakje achterin. Ja, ken heel goed 12e eindigje, hè, want Langwar had haar officieel Joert weer aanmeld. Zal ik net meer in actie komen. Zal dus ook als nummer 13 eindigen. Het jouwste scootje is skrost uit alle uitslagen. Dus die hier oors dan positie nummer 14 innaam. Het is natuurlijk uitzonderlijker dat je als debutant natuurlijk nou nog voor het kampioenschap gaat. Dan dat ze als Willem Swaga op het laatste plakje zit. Of die in de laatste plakjes. Ja, dat liep het dan een min debuut. Maar ja, dat god, als je debuteren, dan moet je toch eerst ook indraaien. Maar dat je debuteren en kans maakt je om nog kampioen te worden, dat is wel uitzonderlijk. En daar komt het 4 minuten Scott. 4 minuten voor de start van de SKS op Lemmer. Ja, er zijn zelfs nog meer debutanten. Van de hele mannen, Klaas Westerdijk. Die staat in het tussenklassement op plak 9. Ja, het verschil met plak 5 is maar 4 puntjes. Maar Jenne Woord. Dus Joert is er nog een heel soort mogelijk in het klassement. Zuidwesthoeken plak 8. Huzum, Ek plak 8 gedeeld. 39,8 is de positie voor Akrum, plak 6. En Jenne Woord met 39 punten op plak 5. Ja, een hele close middengroep. En dat zei ik wel wat over de snelheden van de scootjes. Zou het dan toch te meidje hebben met die nieuwe zeilformule? Ja, je kan een heel soort dingen daarom ophangen. Maar zoals ja, de Ljouwerters binden er ook ik net zo blij mee. Maar ja, zoals juster zeggen, de start, als het gewoon net op een lijn en er 4 achter bent, ja, dan kist hij net een formule ophangen. Wielst op dit stuit de Ljouwerters nog op positie Alverlezen in het klassement. Want daarachter vinden we nog het scootje van Drachten. 2 puntjes meer binnen was hield. 71, 69 voor Ljouwert. Ja, en het ziekje om de gunstige startpositie is vanzelfs uit eindzet. De scootjes beginnen op en del achter die startlijnen. En ben aan het rekenen wanneer ze op het juiste moment op de meest gunstige positie komen kennen. De hele mannen draait alweer naar het startschip daar. Fok ontwapperen. Ja, je denken nou, waar is de hele mannen nou in dit beeld? Maar dit beeld zit een vertraging van ongeveer een hele minuut op. Dus dit is net de realiteit op dit stuit. Dit is hoe het strakjes weer. Wat zijn Starum, de hele mannen en daar vlak achter Akrum. En wat doet Jereveen? De Veensters die hadden aan dagen geweldig goede starts aan. Kijk, de heid van de skippers Pieter Brouwer weer onder de indruk van Sint-Swan met hun bemanning. Dat ze eigenlijk alle dagen erbij zitten hè, bij de start. Dat is ook een kwaliteit. Ja, we zorgen steeds meer dat het starten verschrikkelijk belangrijk wordt. En hier zorgen ze al remmen voor
de startlijn. En dan is het toch redelijk betiet, Marcial, lijkt het mij. Want met deze wind zit de gonger aardig hier. We zullen zien. Grauw, de Lemmer, helemaal aan. Ze zitten alle keer binnen maar in de buurt. Grauw had de fokkel aan. Lemmer maakt het al gong. Wil ze wat zijn nog, Remy? We zitten nog 1 minuut van de lijn van de start af. En dan lezen ze al in positie, maar prachtig mooi verdeeld door de lijn. Lijkt het wel eens al een beetje ongeduldig binnen, hè? Zou er wat meer druk op staan, maar het is er toch wat huddere wind dan ze de hele week eigenlijk wendwest binnen. Grauw. Loert ook eens even. Leidt wat heger als de Lemmer. Ook een directe concurrent vooralsnog. Wat heel belangrijk is nou dat een gotje onder die hast. Dat is het gangmaatje kerst. Dat is net al Remy maast op het laatst. Dat er een skip boven die zit. Ja, we beginnen er nou op. Nog 10 seconden voor de start. En de Snekerpan, die ziet het dichtst bij de startkotter. En hoe pakt dat uit? De oude Visser. Die komt in elk geval mooi gong en snelheid op die lijn hoor. En Jirre, Pieter Meter, daar is hij. En nou op gong. Wat docht Akkerum? Die had de gongerie, hè? Die bin als heegste, maar de wordt een vaker sketten. Een reerdebal, algehele valse start. Ik voel al dat ze al heel betiert op de lijn leiden. Dus we beginnen weer even opnieuw. Lemmer had dat al in de gaten. Een algehele valse start. Alle scootjes opnieuw. Oeh, en dan zullen er jou nou vast een paar scootjes tussen zitten die daar al tiegelijk van balen, omdat ze zo lekker uit de verve kwamen. Maar dan zal ik een paar wezen die denken, gelukkig, herkansing. Ja, we zeggen vooral Snits en Akkerum daar prachtig op snelheid ophichten bij die Kotterwaai komen. En die wierden absoluut net te betiet. Dus die zullen het spietig vinden. Maar we zeggen het al, daar achterin, daarboven, Huzum, Lemmer en de hele mannen. Ja, de hele mannen had van de week al eens jadder dicht en oer de lijn heen en west. Maar die wierden daar machinaal in die hoeken, onder op de lijn, wien ze machinaal te betiet. En opvallend dat Heerenveen dus helemaal aan de andere kant van de startlinie zit, hè? Dus zie ik de concurrentie net op. Misschien bewust. Ja, de Snits is hier een mooie start. Of zou de commissie de lijn er zo in lijn had dat het misschien aan de lege kant wel eens gunstiger wezen kan om te starten. Kwarter naar de bopperste tonneta. Nou, verhoringsgewijs maakt het dat nooit uit. Ik bedoel, de bopperste tonne had in feite niks met de startlijn te maken. Want dan maakt hij, als die ene slag wat langer of de oren wordt kwarter, dat denken meestal wel eens dat hij net heel, maar het gaat er voornamelijk om dat die lijn heeks op de wien leidt. En die krijgt een beetje of de onderton die boven of die onder. Dat maakt het verschil dat het bij de onder- of boventonnen starttekens het positiever is. Maar het gaat vooral om dat hij heeks op de wien leidt. Maar dan hebben we hier nog een extra factor erbij en dat is de wal. De wal daaronder, die zien we daarachter bij Lemmer. En die had een trekkende werking zoals het heet. En als daar jij erbij is, dan krijg je heger onder wien. Dus dat had ik nog maar die beslissing te maken bij welke tonnen starten wordt. Nu hebben we een algemene waarom erop. En wat is dan het vervolg? Hoe gaat de startprocedure dan verder? Dan gaat er op vergezeld met een Scott de reerde bal eruit. Dan is het nog 1 minuut voor het 4 minuten zijn. Dus ik ga net meer 2 gele ballen omheen, maar ik ga 1 gele bal omheen. De reerde bal hing het er nog in.
Koerlis op de Zevenwolden. Er wordt even zien wanneer de nieuwe startprocedure weer in werking gesteld worden kan. Dus ik een moment om eventueel nog wat aan de baan te sleutelen, mocht dat nederwezen. Ja, de rode bal is eruit. Dus dan kan de commissie erop meisje voor de nieuwe startprocedure. Het lijkt het er trouwens wel op dat de wind op dit stuit aardig constant blijft. We zitten op het moment op 3 uur. Ja, ik kan het moeilijk beoordelen hier vanuit de cabine. Want ze Greg goelde er hier nog wat om het hokje heen. Maar het idee dat hij nou inderdaad wat zuidelijker is, wat verster en wat minder wind. En daar zorgen we dat de gele bal weer omheen gaat. Dat betekent minder dan 5 minuten voor de tweede start. De laatste 5 minuten dus voor alle scootjes om op en neer een positie te zoeken op die lange startlijnen. De Vensters, de verrassende nummer 2 in het tussenklassement. Achterstaan op Grauw van 6,1 punt. Dus het is heel belangrijk wat er hier uitkomt. Ja, ze liggen echt maar 0,8 punt voor op de Snekerpan. En 2,1 punt op Lemmer. Dus voor het podium zullen ze zelf ook goed presteren met de Joert. Het is nou ook straks wel even nieuwsgierig om te zien dat ze on hun tactiek vasthouden. De Vensters zitten ze krijgt helemaal bij de pin, dat de vierste boei. Lemmer en Grauw zitten ze krijgt wat in de midden. En Akrum, ja, dat is net meer een kanshouwer, maar die is weer Dirk. Maisnits zitten helemaal dicht bij de kotter. Binnen wij benijd dat er iemand voor een oren strategiekezing gaat in de startprocedure. De hele mannen. Ken die dan Joert nog een klapperkameitje in het klassement? Die grote middenmootgroep die zat dicht op elkaar zit. Plak 5 van Jennewaard 39 punten. Plak 9 van de hele mannen met 43. Maar 4 puntjes verschil. Ja, wat is het? Het is haast neer in zo'n wedstrijd. Dat kan in één wedstrijd dus op een kop gezet worden. Ja, we zitten hier net naar een programma van de baardmannetjes te zien om een voels te spotten, maar dat lijkt het wel zo. We richten ons weer even op de scootjes. Nog 2 minuten voor het startschot. En ze zijn alweer op tijd hier. We hebben de Japaner nog net bij de kotters zien, dus ze mooien nog weer omdippen. Maar ze lezen alweer betiet op een positie.
Zeg ik dat er volop remmen wordt, zowel met Grutzeil als met de Fok. Er is Grauw ook al in het midden. Onder de hele mannen. Daar boven nog het scootje van Ljouwert. Verderop Huzum. En hier komen de Lijmsterzoon. Albert Visser. Zien thuiswetter Joert. Ken hij de strijd om het podium nog extra spannend maatje Joert. Ja, en de vensters, die ben nog druk, want het zielen daarachter. Ja, die had er nog woensdag. Die draaien nog binnen de minuut. Ben ze dan nog op tijd bij de lijn. Doeken nou in een gatje wat meer in het midden, hè? Ja, die besluiten toch een oor. Die zie je de Lemsters op. Ja, die Harjocht van Paat. Die moet je de Lemsters omheen drukken. Lemsters de puts erachter. Remje, remje. En hoe komt het nou uit met de vensters? En de snekerpan weer heel heeg bij die stad Kotterdel. Ja, maar het wordt wel spannend, Jer. Ze zitten weer al heel dicht op de lijn. Die Zuidwesthoeken houdt het gatje dicht. Nou, daar kennen ze nog wel tussen terug, maar ben ze net al je wetten betiet. Het is nog 6 seconden. 5, 4. Jo, ik wie even het klokje doen. Daar is een start. En weer hebben we een toeter. Oh jee. Maar we zeggen nog, dit keer is het een individuele valse start. Waar wie er te betiet. Nou, graag de kotter even om even te zien wat voor noemer er omheen gehouden wordt. Deze scootjes zielen alle keer terug. Ben er dus van uitzoeken dat zij het net binnen, maar waar is het wol? De hele mannen luidt er al een beetje voor. Die zijn al heel tijd ontscherp zielen, maar we zitten hier onderuit. Graag zoen we even op een kattertje willen. Mooie camera. Wat voor boert er omheen gehouden wordt. Het lijkt erop dat het de dragster scootje is dat de betiet oer de start is. En is hij dan de enigste? Nummer 2. Ja, het is de twee gebroeders van Drachten. Jeroen Pietersma. Die moet even trooien worden dat hij waarom had. En dat betekent dat alle titelkandidaten mooi oer de start binnen. Daar gaat de snekerpan alweer oerstag. Die kiest helemaal de orenkant van de vloot. Helemaal de vrije wien. En hoe pakt het deze keer uit voor Douwe Visser van Snits? Ja, dat is net uit wilde, denk ik, Ger. Die zie het achter die scootjes. Het is het veen wat je er alweer prachtig boven de oren zit. Ik het hele mandje prachtig mooi voort. Maar Grauw die daar wat in een mindere positie leidt erachter. De Lemmer al oerstag. De Zuidwesthoeken klapt daar echt boven mij. En dan zullen we daar... Het is binnen Akremus die nou oestag gaan. En wij zullen Joe toch even letten op de titelkandidaten. Jer. Dus wij zullen wat meer de Lemsters, de Jereveen, Snits en Grauw nemen. Grauw, een minnenstart. Snits moest al betiet oestag om vrij te zielen. Maar dat hebben we van de week als jerders zien dat die soms toverie kent mooi een wat mindere slag. Het veen prachtig voort. Wordt dit dan het wonder van Sietse Brouwer, dit kampioenschap? Het is nog even lastig in te schatten, want er binnen ex-scootjes helemaal onderin die startlijn uiteindelijk. En een van die scootjes is Bigelix Huzum. En die liet je toch echt wel een hele mooie slag te meisje. Maar het is hierbij moeilijk in te schatten. Het veen draait in elk geval mij voorin. Rent heerlijk. Rent ik scherp. Pakt liet het meer hechte Bigelix zoals Ljouwert. En Grauw had les van Ljouwert. Die had wel een gatje gekregen dat er gewoon wat troszet moest aangegongen. Dus die kan wel weer wat profiteren. Maar hij zit wat in een smargewind van de Ljouwerters. En daar hebben we Huzum. Die is een heel eind troshield aan de orenkant. En kan die straks een mooie slag voor losmeisje. Wat de zeggen van Jenne Woord.
Daar grauw, een stuk leger. En we hebben hem nog net neemt, maar Auke de Groot van Starum liet het een hele mooie startwet te hebben. Ja, dit is even koffiedik kijken hoe ze welke slag hier het mooist uitpakt. De grauwste kiezen ervoor voor om moest achtergaan. Ze matten toch vrij snel te komen van die scootjes die voor hen varen. En kennen ze dan voor Jenne Woordel. Dat liep het er net op. Bij lange nee net. Dus En Huzem er nog voor Del. ja, Huzem hier is een beetje de leegste start van alle keer. En dat kan wel eens heel aardig uitpakken voor Johannes Meter. Wat zijn? Wat een mindere start. En waar loopt hij dan nog helemaal achter? Dat maat Drachten wezen die op starten is. Maar de hele mannen. Prachtig uit de startblokken. Zo deze debutant Joert dan ik eens een eerste plakje pakken kennen. Dat zou wel heel erg mooi voor deze man wezen. Nou, in elk geval hebben ze nou een heel soort te winnen in het klassement. Want ze kennen in één goede race samen dik het linkerrietje inzielen. Ja, we zullen toch dat snitje achter een aardig wat scootjes Delmat. In elk geval de Lemmer en de Zuidwesthoeken. En hier ik achter de Akkermesdel. De grauwstes achter Waartseindel. Zie je ook net vaak. Nee. Maar dit wordt toch wel een hele spannende strijd. En waar komt Sietse Brouwer uit? De nummer 2. Daar ben wij wel even benijd naar. Ja, die laat nou ik een beetje opsluiten. Ja. Maar die zal straks maar het hele mandje voordraaien. En dan is het even afwachten dat Sietse Brouwer voor de Ljouwersdel kan. Maar Huzem hier prachtig heeg in het veld. Ja, die binnen de tweede start op het plak. Uiteindelijk werd Jereveen de eerste start ziet. En dat blijkt dan toch wel een mooie positie wens te hebben. Deze tonnen, daar maakt alle scootjes op aan. De eerste bovenste tonnen. En het lijkt erop dat Huzem dadelijk door de wien kan. Daar ben ze al met dwaande. En dat ze hem dan al onkennen. Maar de hele mannen zit daar ook nog heel mooi, hè? Het is het vinger dat al oestig gaat. Kan die de ton al onrennen? En de Huzemers op stuurboord op die ton. Dat is altijd een hele gevaarlijke positie. Maar voor eerst gaan zij van geen scootje lest. Ja, en daar schuiven ze. Lemmert, Snits en Grauw achter in het veld. Wils het veen prachtig achter het hele mansje ongeet. Ja, maar toch ik wat in de middenboord bedarret. En zou ik dat wat zijn, ze krijgt wat een mindere start hier, maar die komt je er nou ik al weer prachtig bij. Ken die voor de hele mannendel. Daar is Jenne Woord. En daar boppen het scootje van Huzem. En dan ben dat toch de beide scootjes die het spekkeer binnen naar die eerste route. Helemaal onderin start. Maar wel als 1 en 2 om die tonnen. Johannes Meter pakt de punten voor het sprintersklassement zijn ze dan bij die FKS. Als eerste om de bovenste tonnen. En ik Jenne, wat gaan we dit kampioenschap nog net zo vaak als zat dicht bij de eerste om de bovenste boeisjoen. Huzem 1, Jenne Woord 2. Volgen terug de hele mannen.
En wat zijn die met rond te Jan. Die kan net achter die stuurboord skippen. Maar die vindt een gotje achter het veen. En het veen als vierde om de bovenste boei. Daar komen de akkeren maar zeggen hoor. En had wat zijn dan genoeg romte om in het gat te draaien. Of krijgen we hier voor het weer een protestsituatie? Hij kent er voor Del, zal ik het. Hij Oei, mat oei, oei, terugzielen oei. en Grauw maar daar weer achter Del. Daar wordt wat roepen. En Grauw race voor de Zuidwesthoeken Del. Ken het al een keer reglementair of... Dit lijkt geen problemen op de levering. Het bent dan toch weer de grauwsters die weer prachtig mooi. Toch hinderskarreli. Maar er zitten hier nog een heel soort scootjes heel dicht bij elkaar. Van de kanshebbers in het klassement lezen toch de Jereveensters het mooiste voor. Net alleen nog voor dit groepje, maar ik een beetje vrij. En een beetje los van die groep. Grauw dichter om het tonnen als Akkerum en de Zuidwesthoeken. Als de Zuidwesthoeken mag ik eigenlijk zeggen. Dus de Grauwsters liek je toch plakje 6 intussen pak te hebben. Ja, dat zit vlak bij elkaar. Ja, ze binnen de wat zijn dus ben wel als zesde op de tonnen kwam. Maar die ben zij nou al voorbij vingen. Dus inderdaad, Grauw op een zesde plakje. En daar ook de Snekerpan die maat aansluiten achter het Staverse scootje. Dan even een geervetting van de boeironding nummer 1. Huizem als eerste. Tweede Jennewoord. 3 de hele mannen. 4 het veen. 5 Akkerum. 6 wat zijn. 7 Grauw. 8 Ljouwert. 9 Starem. 10 Snits. Alve Lemmer. En op Nijstarten, Drachten en ik helemaal achterom op het 12e plakje. En Jerresje was al wat zenuwachtig voor draaien. Ze willen net het loefduel in de man bij elkaar. De Snitsers vallen voort. Geen extra meters. Een mooie vlakke zee. De wind hier is wat zuidelijker. En wat minder hut dan als eerst voor zijn. Dus er rennen nou nog geen baren de Lemster bij binnen. En voor de skippers is dat noffelijker varen. Heerenveen maakt het snel heat. Zit al vlak Njonken de hele mannen. En de Veensters binnen het nota van de 4 favorieten. De meest voorlijke op het 4e plak. Grauw, positie 6. En met name Snits en de Lemmer op 10 en Olven stellen voorlopig teloor. Maar de Grausers komen er alweer om. En ze hebben een gotje met de achtervolgers. De Lemsters in de achterijn. En ik de Snekerpan zocht de hele vloot voor haar ziel. En dat ben ze net wend. Master zien wat een snelheid had de Gerben van Manen. Die dendert tro naar de voorijn. En zit nu alweer vlak achter Jennewoord en Huizem op het 3e plak. En voorlopig binnen de verschillen onderling maar liets, hè? Ja, hier is nog niks uiteten. En nou even zien, hier zit wel mooi wat romte tussen deze scootjes. Dat ze een keurige boeironding hebben. Want ze matten net te dicht op elkaar. Want oorkomst onder een oorscootje te lezen. Dat hebben we van de week al een paar keer zien. Maar Heerenveen rent je duidelijk hudder in de rommerakken als de hele mannen. En scoot er omheen en leidt ook al binnenste ten opzichte van de tonnen. Ja, ze lezen wel boord aan boord. Maar zij binnen de binnenste en ze hebben jocht van waai. Dus de hele mannen is straks rond in Jamatten.
het Jereveense scootje. Maar de kans is altijd, omdat ze mooi om elkaar ziels, dat ze elkaar wat opdrukt, wat meer snelheid en dan weer wat afvalt. En dat ze dan te dicht op de voorste scootjes komt en dan er alsnog achterbel mooi elkaar om die boei draait. Grauw had nergens last van. Die wol niet voor, maar had ze wel voor en achter hem een mooi gatje. Ja, de snitsers. Kijk, opmerkelijk trouwens dat het scootje van Drachten alweer een ontsluiting had hier bij de vloot. We moesten toch opnieuw starten. Ja, dan gaan ze de orentitelkandidaat, de Lemsters, zitten ze alweer deun op de kont. We beginnen op naar de eerste onderste tonne. Die leidt bij het stroom. Prachtig voor het publiek vanzelfs. Dan komen er vlak bij Del. En die zorgen dat Huzum nog altijd de koppositie had. Mooi rom op die tonnen tastjoert. Want bij de tonnen willen ze eigenlijk al ohne wien lezen en helemaal weer opsturen kennen. Dus wil ze nou ik vernemen dat de wien weer aardig dan in, Jer. Daar zit al wel behoorlijk verschil tussen. Johannes Meter. Ja, 2 keer op podium. Dit kampioenschap, 2 derde plakjes. Langwar en Ele Huizen. Zit ik een 5 en een 6 in de Sambi. En dan Maar zien nou we dus zelf op- dat de Jereveen op de gijp zit. Ja. En die remt even. Dan kom je hopelijk nog vol goed om die tonnen heen. Ja. Jou het hele mandje dan wel genoeg romte voor de Verenveerst. En waar komt er nog tussen terug? Ja, Akrum. Akrum die denkt van ja, je moet God vallen litten, dan begin ik er tussen. Ja, dit voorspelde ik al wat. Maar ken Akrum er dan tussen? Want het veen moet nou gewoon loeven. En had er helemaal niks. Ja, dit wordt spannend. Ik hou me even stil. Dit ken het volgens mij. Ja, En toch. gaat Pieter Meter nou dan bij de tweede tonne de mist in? Of komt er geen protest? Omheeg, zeiden ze, omheeg. Erboven sturen. Het kan alle keer correct, maar het weer weer risicovol, hè? Ja, dit weer een heel groot risico. We zeggen toch dat de hele mannen het vingersgoedje net genoeg rond te joeg. Daardoor konden ze net mooi de tonnen ronden. En profiteerde Pieter Brouwer ervan. Maar het weer al een hele risicovolle actie weer. Maar Pieter zal alleen nog maar tevreden wezen met een eerste plakje. Net dat het voor het klassement wat uitmaakt. Maar om nog een mooie dagzege te hebben. En daar, van deze hele actie, profiteren ik de Grauwsters. Want die sluiten hier al prachtig gewoon bij de koprenners. Oeh, een spannende boeironding weer. Ja, dat krijgt ze keer als juster. Dan zullen we eigenlijk haast in elke rak wel positiewisselingen. En op deze manier, dat ze zak close binnen, zit het er hier ook wel in. Helemaal linksboppen zullen we de snekerpan en het Lemsterscootje boord om boord om die tonnen komen. En die zullen toch echt nog wel een slagje meidje willen. Willen ze hun gunstige positie in het klassement een beetje vasthouden. Grauw die zielt vanzelfs op het Jereveen. De nummer 1 op jacht naar de nummer 2. Als ze daarbij in de buurt blijven, dan is er niet aan de hand. Want als de rest van de concurrentie zelfs nog een eind achter hun zielt, dan is het voor de Grauwsters natuurlijk weer een topday.
Ja, laten we nog eens even waarom zien wat een oorlijke badden bij die onderste tonnen is krijgt. Want Elke, het knipte daar hè, tussen het Jereveen en de hele mannen. Ja, de hele mannen ziet het wat te deun op het veen en die moest gijpen. Die kreeg de wiemer te volle van achter. Een Akkerum shut het we nou op de beelden krijgt terug dat ze stillezen en dat ze te 4 uit de cirkel waai binnen. Dat er een god vallen zal, dat kun je haast nog net inschatten. Dat je dat al op die wijze kennen. Dat is weer een waagstukje van Akkerum. Die doekt het gat in. En het veen kan net op die oploeven. Of ze denken van, lid maar zitten. Ik weet het net, maar ze kennen al eerder werd omheen gekomen. In feite zouden ze hem haast raadje kennen. Maar er vloeit geen bloed uit. En hier zorgen we dat Akkerum dan voor het veen komt. En de hele mannen wat heger dan het veen. Een lastige boeironding voor Sietse Brouwer. En weer vol risico van de Akkermers. Maar ja, die had dit stuit net zo gek volle meter verliezen vanzelfs. Maar dit binnen de Grutske koprenners van Lemmer 2 Joert. Huzum en Jennewaard. Vlak bij Noir. En die zitten hier alweer boppen in de maar daar helemaal boppen. Daar hebben we de Akkermers ook al. Die had je toch een knappe winstslag uithellen. Die hebben moesield en dat is net onverstandig, want ze komen op Stuurboer rond. Dus ze laten rustig deze scootjes er even tussen komen. Die voorrang ha. Maar wat doet Jennewaard? Dwingt hij de Akkermers zo sterk? Ja, die zei ik ziel gewoon terug. Wil ze al lang op die boeien in. En die liet dus een heel gat vallen. Ja, die dwingt ze gewoon even door de wien. We hadden het van de week eerder zien. En die is een heel lang om die boei heen. Want Jere liet Jennewaard een gat vallen voor het veenjer. Sjugge zoon. Ja, en grauw. Ja. En grauw. Ja, dan kun je op in je scootje varen. Maar ja, is dat dan om een oor voor u te helpen? Wat is dat voor actie? Of doe je dat voor je eigen positie? Huzum dus in. Jereveen met stip op 2 toch. En Ja. dan Jennewaard, Akkerum en Deun daarop grauw alweer. Jongen, wat een ontwikkelingen. Ja, reglementair volledig in je rug, Jennewaard. De hele mannen maar nou achter de Grauwstersdel. En dan staat weer in zo'n relatief kwad rakje de hele volgorde weer op een kop. Ja, want de Grauwsters zijn dus nou niet voor het scoot. Maar het vee en ik, Ja, die is... onderlinge verschil, 3 plakjes. Dus in deze situatie bloedgrauw de koprenner. Maar het gotje zou dan al wat lichter worden. Ja, dan heb ik hier op mijn track en trace staan dat Jennewaard als eerste de boeironde. Maar dat kan het helemaal kloppen. Het wie Huzum wat als eerste om de boei heen ging. En toen Jennewaard, Toen Jereveen. toen Jereveen, ja. 3 Jennewaard, 4 Jennewaard. Akkerum, 5 grauw, 6 hele mannen. En dan, ja, volgen je favorieten. Want hier pas hebben we de Snekerpan. Achter Ljouwert nog. Drachten zit er nog achter. Zuidwesthoeken. Dus ik helemaal naar de achtereindtas zakken. Nog correct voor de dragsters. En leidt Lemmer dan helemaal alleen nog achterom. Ja, Wonderbaarlijk op eigen wetten. wonderbaarlijk. Ja, dat binnen toch. Ja, dit is dan de hele finale, laten we het dan maar zo zeggen. De finale is mooi, maar dat zul je toch in finales en hele finales gebeuren. Dat er spanningen binnen. En Jennewaard loeft grauw helemaal op. En loeft Akkerum er helemaal op. En daar kan het veen weer van profiteren. Dan is Akkerum Maar- aan einde achter hem zakken. Ja, zeker. Zwaar plakken al. En het veen denkt, ik Daar mag gaan ze. toch maar een beetje mooi omheen. Want oors komen ze boven meer in. Maar dat maak ik net te 4. Jereveen gaat er achterop. De hele mannen had er al verkeerd om jij er te vallen. En nou zorgen we toch ik dat het grauwste scootje valt. En het Jereveen valt nou ik.
En waar is het scootje van Huzum? Die maakt je nog voor. Daar is het scootje Ja. van Huzum. Die zit helemaal op de orenkant. Lekker vrij. Had van nadien lest. En deze groep kan nou meters winnen. Let ze maar over, ze denken. Let ze maar meters, meidje. Wij komen eraan. Ja, de Lemsters helemaal achterom. Die hebben in dit rak 3 plakken verschiet meer. Ja, en dan steer je Samo in het klassement. Wils er een buiken oer de markt komt en de wien weer wat begint te fluitjen. Dat zo betjutten. Dat hier toch weer wat meer strijd in het veld verwacht je mij. Wat meer kracht zet moet er worden. Omdat de wien krijgt dus juist dat al wel, nou ik weer wat dwars op de baan zit. Binnen het net hele lange cruiserakken. En dan kan er, dan scot je ik net zo gauw je chin Sanders. Oh. Wils nou grauw weer wat omheen bezieken te komen. Boven het Jennewoord. Maar is dat verstandig? Het is het veerste scootje wat je profiteert van de manoeuvre van Gerard Pietersma van Jennewoord. Eerst het Akkerme scootje helemaal omheen gedwongen. En vervolgens in het eerste Vaderwiense rak waar ik de Akkermes en de Grausters helemaal omheen brengt. Akkerum en Grauw vlak binnen waar Grauw alweer binnenste skip. Ja, die skipper die hoef je net zo vol uit te lezen. Hè? Hoe je het beste in de roemerrakken kunstjes uithellen kennen. Want Juster hier zijn eigen neef te pakken. Snekerpan. Ja, toen weer toch de baan ietsje meer Vaderwien. We zeggen nou ik geen loerten erin. Het is wat meer hele wind. En in het Vaderwiense rak krijgt even wat meer spanning zitten. Wils de Huzemers een comfortabele voorsprong opbouwen. Toch al dat geharrewar wat achter hem gebeurt. En ik, Jereveen, maak er enorm gebruik van. Die zullen nou wel eens een mooi slagje loskomen kennen van de rest van de vloot. Ja, die Grausters die zullen zelf weer constant naar voren ta. En hoe kun je die dan op achterstand krijgen? Dat is een tour. Ja, maar Grauw zal net ontevreden wezen met dit plak. En zullen ik geen risico's rennen willen. Want zij had nog een mooi aantal punten voorsprong op het Veen. Hoeveel binnen er in totaal? 6,1. 6,1. En En in deze positie zien dat ze nou op het vierde plak lezen. Ja, dat scheelt met 2 plakjes, hè? Met maar 2 puntjes. En wat gebeurt er als ze op het vierde plak zitten en hoeveel punten krijgen ze er dan bij op wat zijn? Want dat geldt ik nog steeds, dat vergeten we wel eens, maar dat cijfer van wat op wat zijn, daar is het grauwste scootje er mooi averij uitgang. En iedere keer verhoor het die klassering terug de positie wie die op iedere wedstrijd zielt. Als Grauw Joert als vierde eindig is zoer, dan komen ze van die 20,8 komen ze uiteindelijk op 24,8. Zijt het gemiddelde. Dus dan blijven ze hoe dan ook de koprenner op de laatste dag. Maar we zijn nog geen uur onderwijs. Nog geen eens een jelloer haast, maar de valse staat erbij. Dus er is nog van alles mogelijk. En dan nemen we even de eerste. Dan noemen we van 1 tot en met zo'n even welke nou om de boei kwam binnen. Nummer 1, Huzum. 2, Jereveen. 3, Jennewoord. 4, Grauw. 5, Akkerum. 6 de hele mannen. En zo wat zijn. De Snekerpan nog krijgt voor de Zuidwesthoeker. Zit Joert toch wel wat verrassend meer in de achterrij van de vloot.
Nog altijd achter de Loutersbegeliks. De Sneekenpan had natuurlijk ook al een Johan Steen als A-trekwedstrijd. En kan hier ook net goed een mijn resultaat met Broeken dus. Hier zien we het hichteverschil wat Pieter Meter van Akkeren erin ken en Willem Zwager van Ljouwert. Ik ken in een vraag lezen, maar het is vaak ik het scootje wat uittrimd is op een goede manier. Het toch een aantal graden heger in ken. Ja, deze scootjes pakken al een keer de lange slag. En hoop je dan in één keer of haast in één keer die eerste bopperste tonnen aan te kennen. Huzum uit Jereveen, Jennewoord en Grauw. De Lemmer kiest voor een orenkoers. Ja, die had op dit stuit verder niks meer te verliezen. Helemaal achterom. En Akkeren, die is in Jederoestag gegaan. Ja, is de hele top 5 helemaal naar het wouden gemaald zielt. Zij zijn gelijk oestar gegaan. En binnen wij benijd hoe dit bij de bovenste ton uitkomt. Ze hebben in ieder geval een prachtig mooi gonkje. Snits in de Zuidwesthoeken zetten echt terug. En hier komt de wind ietsje meer uit het gat van het IJsselmarwei. En toch die skifting, die bjem die er op de hoek staan, wil die wind wel eens even wat romje en kerst je volle heger op dan op het midden van de mar. En kennen deze scootjes Huzum en het vingen nou de boei al onrennen? Of matten ze nog een slag omheen? Misschien kunnen we even met de camera wat meer naar links te draaien van bovenuit de heegwerker. Welke hier prachtige mooie beelden maakt. Kennen zij daar al de boei onrennen? Het liekt erop. Ja, het liekt erop dat ze hem onrennen kennen. Dat is hem net. Dat is de goal. Nou, het is nog wel een eindje. Hè? Het is moeilijk te zeggen. En dan zorgen we toch dat de Akkermers hier wat de slag verlenen had. Die binnen er toch aardig 4 weer achter Huzum om. Maar ja, daar winnen ze nog wel een stukje aan. Ze zitten vlak bij Grauw, dus die moeten we meer peilen. Ze zien bij de laatste ronding plak 5. Achter Grauw, achter Jennewoord, Jereveen en Huzum. En het lijkt erop dat ze net een soort winst maken gaan. En we zullen het veen al bij Tietz ervoor kiezen om het slagje te maken naar de ton. En ik Huzum mat nog een slag omheen. Dat betekent toch een prachtig kruisrak naar de bovenste ton. Ze kennen het nooit in, steeds met 2 slagen heli. Dus je kent nog wel wat tactiek om de hoeken. En de wind is hier rustig, hè? Het wetter is rustig. De wind liet het nou even wat aan te nemen. Het Jereveen. De boppen nog Huzum, die zal dadelijk in beeld komen. Alle keer moet ze nog een slagje doen. Daar komt Akkeren aan. En kan Akkeren komt weer in de knoei, maar in de woord. Maar er achter Del. Zo lijkt dit, maar ja, daarachter zit Grauw. Hoe komt dit uit? Of draaien ze jeder? Ja, dan wordt je het al oostag. Ja, die litten. En dan ga ik toch zijn dat Pieter Meter wat een mindere slag maakt. En dan hier ik het toch even helemaal fout. Monsieur de Giele Moetskes hier van Akkeren toch weer een hele mooie positie varen. Hoe stuurboord voor Grauw en Jennewoord Del. Terwijl wil ze straks op bakboord op die boei aankomen. En dan had ze toch weer mooi voorrang. En
En sjug eens even hoe mooi ze hem krijgen. Niels Jenne Woord wat stilheid. Huzum, nog steeds als eerste om de boei heen. Achternooi zitten terug het veen. Maar Akrum is ik al heel dicht bij het veenkaam. Akkerum pakt in dit kruisrak in één keer 2 plakken we weer om. Van 5 naar 3. En Grauw zak het. Wat ik achter Jenne Waardel. En gaan we dus weer alle keer wisselingen in een rakje. Maar Douwe Visser van Grauw zal geen risico's nemen. Lid ze maar rustig voor medaille in eerst. Ja, hij zou ik net alles kennen, maar 7 zielen. Zien plakje Joet Jirre op het IJssel maar een 4e tot ontnota. En daar hebben we de Snekerpan. Komt weer in de buurt in elk geval wat bij die voorrijn. Maar lissen ze wel over de goede boeg. Ljouwert wat zijn. Ja, de Snekerpan leidt wel wat heger, maar Bissen straks als wat zijn Ljouwert draait. Kan ze dan op die draaien om er tussen die boei te komen? Dat God liep het mij grut genoeg. Ja, ja, in één slagje hebben zij 2 scootjes pakt. Namelijk de Ljouwerters en de Waardzijners. hele mannen op zijs. Snekerpan nou op zo'n. En voor het kampioenschap zou het toch mooi wezen dat zij er ik nog even wat dichterbij kroepen. Maar voor eerst hoe de staan er nou hinnen leidt, ligt er geen beslissing te vallen in het kampioenschap. Want het veen docht het prima en leidt 3 plakjes voor of 2 plakjes voor Grauw. En dan gaat het hele circus weer op richting het strandpaviljoen. Naar de eerste onderste tonnen. Wat een mooi woord voor strandpaviljoen. Het hietje de Beach Club, maar ja, strandpaviljoen klinkt toch wel wat mooier. En dan pakken we even de standen erbij, zoals het nou om de heegste boei draait binnen. Noemen in Huzum 2 het veen, 3 Akrum, 4 Jenne Woord, 5 Grauw, 6 hele mannen, 6 snits, 8 Ljouwert, 9 wat zijn, 10 Starum. En dan zal Drachten komen en daarachterom zitten de Lemsters. Al hebben ze nog net in beeld. Maar nou wel. En Ja, en Lemmer met zelfs mooi een opstekkerke om de boei heen. Dan kunnen we hier ook al een beetje voorzichtig concluderen dat het net verhoort. Dat het groepje wat nog kans maakt op de titel, net met Fjouwer, maar nog maar 3 is. Want de Lemsters, ja, achter ons zielen, dat helpt vanzelfs helemaal net. En die lieken je dan toch echt aan te hekken. Die moeten zelfs vrezen om nog kans te houden op het podium. Deze beiden is het eruit. Huzum en het Jereveen. Akrum daartussen nog. En dan Jereveen en Grauw. En de hele mannen. Dan hebben we de top 6 van dit moment in de baai van Lemmer te pakken.
dan kunnen we ook concluderen dat op dit stuit Heerenveen natuurlijk het beste zaken docht. Ze rennen wat wij bij de Snekerpan en bij de Lemmer natuurlijk. En ze rennen wat in op Grauw. Ja, en Hoyt Pieter Sietses Brouwer wie in 2010 het laatst kampioen met de Gerben van Manen. En zo, ja, zo'n Sietse dat in zijn debuutje hier ik kennen. Hij doet goede zaken. Huzum stabiel op dat eerste plak. Dan volgt er al een gotje naar Heerenveen. En die had weer wat marge opbouwd richting Akkerum. Ja, in de middenmoot druwt het dichter op elkaar. Jennewoord, Grauw, Helemannen, Snits. Daar zit al net zo'n gekvolle ruimte tussen. Dus ik denk dat we de laatste wisseling nog net meemaken gaan. Ja, de Huzumers. We vinden het al haast een beetje gewoon dat ze dat zielen. Maar het is in 2013 voor het laatst west dat ze een eerste plakje pakt ha. En dat wie een hele rare wedstrijd in feite net zield moest worden. Want dat wie een wieskifting in een rakje. Ja, dat wie een mazzelwedstrijd, laat het zo zeggen. En dan is het heel wat jaren weerom voordat de Huzumers op dit plakje lijn had. Die toch het Johannes Meter tot het toch geweldig mooi dat Huzumers koetsje. Ja, en ik deze bemanning dochter natuurlijk poer best. Juster al als tweede oer de finish uiteindelijk de eerste plak op een naam kregen. De Gerben van Manen. En ik Joert weer helemaal in de voorrij. Voor op alle concurrenten. En deze ben echt dwaande om een podiumplak vast te stellen. Ja, dat wordt om de ton. Mooi, een gotje daarachter de Grauwsters. René Diek in het bakje van het skip van Sibo Siesling. Die hing het bij de bopperste ton. Levert die prachtig mooie beelden oer de mar. En dit is de camera van Thomas overal in de cameraboord. Die zit er mooi dicht bovenop. En zo had jou als jogger het gevoel een beetje dat jou ook in die wedstrijd meezielen. Ja, een stukje vakwerk, hè? Dit is een vak apart. En we sjurren daarachter de gele boeitjes die erin lijn binnen om het veld wat er behind. We hadden het wat vaker hoor deze weekend, maar we sjurren dat er door de commissies aardig sleutelen wordt aan de banen. En dat maakt het ziel mooier om te zien, mooi meer wisselingen. Wils de wind toch redelijk kalm is, hè? De zeggen van de morgen nog wel eens even wat scootjes plot op het wetter lezen. We sjurren nou even in boeten en ja, we sjurren de beelden. Treien, fjouwer, ja, meer is er net. Wil ze toch echt wat meer wie verzaaien weer. Als alle scootjes kiezen ze nou voor dezelfde slag, alleen nog daar onderin is het, denk ik, ja, wat die jeder oestargang is. Of ben dat de vensters? Ik mag het even zien. Nou even het toezicht, we sjurren geen zaalnummers. Nee, de vensters moeten hier achter de Huzumers zitten. Met het jaren woord weten wat waarschijnlijk jeder hoe sterk is. Ja. En de oren zielen voorlopig nog terug. Stits ondertussen op een zandenplakje om de boei heen gaan. Daarachter Ljouwert en wat zijn. En de zuidwesthoek zullen we nou ik daaronder om de boei heen komen. Volgen terug Drachten en Lemmer. Jusje even mooi toezicht. En Jenne Wout had er een
hele betierde oestagmanoeuvre bij de boei maken. En dan ben wij benijd hoe die mooi douwe visser van Grauw uitkomen zal. Want die looit toch behoorlijk dicht achter hem. De Soen en Wol, het Huizemersgoedje. Zoent 2000 tolven in de SKS. Daarvoor in de IFK's. Dat is je prachtig. En het lijkt er nou toch op dat het vensterscootje wat dichter bij de Huizemers gaan binnen. Het kotje is net zo groot meer. Maar ik Akram. Lid net los. En dan kan Akram nou in deze route in elk geval Jenne Woord wel weer eens voorbij wezen. Daar komt Jenne Woord om. Ja, lezen wel op bakboord, maar er zit een aardige roemte tussen. Maar Akram had terugzielen. En valt er dan een god of net? Heerenveen werd als tweede op tonnen hinnen. Dat is heel interessant wat hier achter gebeurt. Met Jenne Woord en met Akram en met Grauw. De Grauwsters nou achter Jenne Woord. Ja, Akram is al om het tonnen. Leidt stevig op de derde plak nou. En Jenne Woord dus een stukje zakken naar plak 4. Nog wel voor Grauw. En zowel Heerenveen als Jenne Woord rennen in op het Huizemersgoedje. Hoe lang kan de Huizemers hun eerste plak nog vasthouden? Als we er dan vanuit gaan dat ze het verliezen zouden, dat ken natuurlijk ik dat ze gewoon de hele wedstrijd op kop blijven. De hele mannen. Matjer Romtejan ongrauw. Maar is ik weer wat dichter bij die Grauwste kom. Oeh. Ja. En daar is de snitster pannen ook al. Ja. Het duwt in maar. Douwe visser van Snits. Wrakselt staren gewoon naar voren toe. Zit nou nog vlak achter het Grauwsterskoetje. En dan had Grauw je toch een mindere slag dien. Want ik, de hele mannen, ja, ze hingen je rocht van waai. En die maakten waarschijnlijk nou ik rond de Jan aan de Snitsers. Wat door Snits, Ja. dit die stag. Ja, ze had geen voorrang. Wat zou Douwe visser? Ja, ze leiden al stil in die positie totdat ze ik rond de Vergrauw aan moesten. Maar Snits zal net zo volle mooi de hele mannen te maken hebben willen. En die lezen nou even helemaal stil, ja. Want ik, Ljouwert komt er waarschijnlijk haast in het gat varen. Spietig voor de hele mannen. Sta mooi erbij. Maar Snits is in achtervolging op Grauw. En als de beide douwers dan maar met elkaar wrakseling binnen, zal dat wel weer positief voor het vinger wezen. Want die kan toch redelijk relaxed op die tweede plak zitten. Ja, laat ze er maar niet in, zal die denken. Wij zullen wel mij naar voren. Maar ja, relaxed tweede plak. Akram komt er ook al aan. En als je dan in de street matte, ik mooi Huizem. Ja. En daar gaat Ljouwert al. Die had optimaal profiteerd van het duel tussen de Snekerpan en de hele mannen. En kwam binnen terug om de tonnen. Ja. Klaas Westerdijk verspielt hier 2 plakken. En Snits en Ljouwert scoren een plakje op. De dragsters. Te betiet starten. Maar gelijk alweer aansluiting voelen in de achterrijn.
Goh, en die Eerme Lemsters. Voor eigen publiek, op eigen wetter. En dan zijn aan Sanne achterom. Vliene hier nog een heel netjes derde plak hier op Lemmer 2. En Joert achterom. En daarmee kinderhast een streep tussen in elk geval hun kampioenskansen. De hele week waren ze heel stabiel. 8e plak is hun minste. Maar dan nou, 12 punten erbij. Nou ja, dat worden dan 8. Dan wordt het podium heel moeilijk. Ze weer van de morgen nog iedere betiet hier het wetter op. Gaan nog druk met oefenen west. Alleen nog toen weer het waar natuurlijk een stuk lichter als dat het nou is. Maar het had geen vertutten die. De wind liep het redelijk stabiel. Ik de hoeken. Dat maakt het wel een hele eerlijke wedstrijd. Ondertussen Huzum alweer om de onderste ton. En dan zullen we even klokken als dat verschil groter worden is. Mooi het Jervingen. Bij de Zuidwesthoeken mensen dwaande mij een oren fok. Daar hadden ze dus toch een inschatting maken van de waarsomstandigheden. Ja, en er liep het minder wind te wijzen dan eerst voorzien is. Dus zou het leren kennen om een wat lichtere factor op te zetten. Ja, het is waarschijnlijk net volle lichter, maar het is vooral het profiel hoe de fok snijdt is. Bij huddere wien wordt wat een vlakkere fok. Dat betekent dat die wien er sneller uit is. En als de wien er sneller uit is, dan gist ik minder scheef. Maar mooi wat minder wien zit er wat meer bolling in het tuig. En haast wat meer die wien vast en krijgt wat meer druk en meer snelheid dus. Wil ze nou toch ik al een liets zwak zintje hoe de maar sjuggen. En dat betekent toch echt dat er wat oorwaar komt. Alhoewel deze hoeken uitjurgen, ja, dan komt er weer wat oorwaar hoor. Jenne wordt als nummer 4 om het tonnen, dacht ik. Ja, nummer 4. Akkeren wie je treien, het Veen 2. En het gatje tussen Huzum en het Veen wordt heel tijd lietser. Wils het gat tussen Akkeren en het Veen wel wat groter is. Het binnen Sietse Brouwer en zijn team die hier de oorvallen jippen niet op de nummeringen Huzum. Maar voorlopig is het scootje van Huzum wat heel knap die eerste positie verdedigt. Die komen echt voor de wedstrijd hier, die Lebbers. Johannes Meter op kop. En dat houdt er nou toch al een heel stuk van de route vol. De Snekerpan. Kijk, die begint weer aan het kruisrak. Ja, dan had zijn achtervolgers nou toch wel even afskodden. Dus hij kan vooruit zien. Hoeft net meer Savolle achterom te zien. Want waar zitten de Grausters? De Grausters zitten nog 1 plakje voor de Snekerpan. Daar is Grauw. Snits zit er net zo 4 meer aan. Dus voor wat betreft het klassement, de strijd tussen de nummers 1, 2 en 3, Grauw, Jereveen, Snekerpan. Die strijd, die kroep weer wat naar wat daar. Jereveen voorlopig op het 2e plak, Grauw 5e en Snits 6e. En de Lemmer
hek het al. De nummer 4, vlak achter de snekerpan, leidt nou helemaal achterom. Ja, Huzum in de tro. Jereveen had een stukje troszield en kroep er boppen. En we zullen nou in deze slag dat Elskoetje kiest voor dezelfde. Ze krek gongen de Akkermers en daar hielden ze toch wel aardig profijt van. Gelijk bij de Tonne Oestag, in het midden van de Maardel. Maar nou maakt ze de slag ik helemaal. De Veen, ja, wat heger. En we zeggen krek dat toch die beheining van die boeikes ze de boei nog net onkennen. Dus ja, dat soort op het schutten dat ze heel dicht bij Huzum komen. Akkerum zielt nog via de tro, wil daar weer boppen komen, maar die leidt je net een stukje achter nog, hè? En Gitti, ja, die zullen we de gele balsjes nog krek. Die gaat helemaal deuntje die gele lijn om. En het Veen kun je een beetje heger als Huzum. Ze kroepen er naar ta. En kan Johannes Meter zijn scootje hier nog eens een keer als eerste om de tonnen krijgen. Want had hij genoeg ruimte om straks hoe start te gaan. Hij leidt nou een bakboord, maar als het Veen heger leidt, dan zit dat heel dicht bij elkaar. Dan moet er al heel wis wezen, willen de verdeel kennen. En het Veen kan heger en heger, ja. Akkerum had een beste vlaag even. Kan hem goed opvangen. En shit omheen. Maar daar zit waarschijnlijk nog wat meer meters tussen. Helemaal daarachter Grauw. Die gaat nou pas door de wien. En Jenne Wout, die had het al eerder dingen. En die hoopt het dan door de midden van de baai een betere slag te meiden. Pakt de strakjes net zakken wel goed, hè? Nee, maar hij maakt wat. Het lijkt je toch dat het Veen de kop oorneemt van Huzum. En hoe dicht zit Akkerum daarop? Want die leidt wel wat heger dan de Veensters. Zou dit dan een die-oorwinning nummer 2 worden voor Sietse Brouwer? En het lijkt wel dat hij de boei onzielen kent. Ja. Dan had er helemaal een gouden slag vanzelf. Want Huzum die maakt sowieso nog door de wien 2 keer. Hij kent als de wien zo steen bleef. We zeggen dat er komt hier een vlaagje voor zijn boeg. Er zit wat meer wien. Wordt hij negatief of positief? Ja, dat zou het wel heel mooi nou. Ze beginnen al te kniepen. Maar de Akkermers lezen nog heger. Die liggen nog heger. Die kennen hem weer zo'n. Ziet ze net te heeg. Let dat scootje rennen. Beide boeikest in de snelheid nog wel omheen sturen. Maar ja, Dit maakt kennen. dat hoe ik hem net uitlezen. Dit maakt kennen. Nou, dat De gong erin horen. Dit is spannend, Jer. Ken Sietse Brouwer hier de boeiheli. Oeh. Nou dondert er naar onderen. Dat... Maar hij had gong in het scootje. Gong in het scootje. En dan bij een opzitten eromheen. Had er zijn zenuwen in bedwang. En daar de Huzumers. Ja, die lezen stuurboord. Die zullen erachter delmatten. Wat? De opzitter. Hij draait hem omheen. Kan er correct voorbij stekken. En nou de fokbak. Oeh. En Ken. Maar en daar komt Akkerum ook gewoon dadelijk. Hoe komt het met Huzum en Akkerum? Ja, daar ben ze al. En Ken Akkerum nou in volle snelheid oer het Veen heen daveren. Want die luidt wel even helemaal stil, ja. In elk geval pakt Akkerum hier de Huzumers. En de Veensters kennen er nog correct van wel. Jongen. En krijgen op die gang. Maar hier binnen 2 witte scootjes mooi elkaar in peteer. En geen heeg op. Maar het Veen pakt de koppositie. Maar vlak daarachter Akkerum, die nou ik volle gang had. Wat een spannende strijd, Joet.
Jenna Wout houdt zijn vierde positie voorlopig. En Grauw volgt op nummer 5. Maar de top 3 is weer even trommelkwaar hukselen. Ja, kan die dat horen? Jenne wordt in elk geval nog voor Grauw om de boei. Maar het leent dus om die slag. Daar biedt Wouter Gemaal zo 4 mogelijk terug te zetten. Ja, dan lijkt het toch dat de wien een beetje draait is. Want kwamen ze volle verder onder bij deze boei uit. En nou kennen ze hem in één keer berinnen. Dat zou echt budget te kennen dat de commissie straks misschien nog ontslepen gaat met de ton. Het is in elk geval wel een eerlijk cruiserak nog. Alleen nog hebben we het net meer behind Trodderwal. Tenminste, als ze helemaal de slag terugzetten naar de Giele bootjes staan. Ja, dat zou bloed. Die Heerenveen op 1, Grauw op 5. Dan zou het verschil met 4 punten krimpen. En dan komt het VN wel heel dicht bij die nummer 1 positie. De Snekerpan op positie 6. Ja, die komt er ik net echt waait. De hele mannen zit mooi in zijn kielzog. Ik die met een mooi opzitterke om de boei heen. Kennen die de boei heli? Ze hebben genoeg gang. Dan gaan ze in Ja. alle gevallen Ljouwert weer te pakken. Ljouwert die de strakjes zo mooi tussen kan terugstekken koer. Maar nou dus weer achter de hele mannen aansluiten. En de Lemsters in eigen baai. Die pakken hier 3 plakjes in een slag. En komen dan toch ik weer een eindje nu voor. Het lijkt dat er op het moment even weer een beetje meer winst zit. En dat kan wel eens in het variowerkje voor Albert Visser en het Lemster scootje. Maar waar pak je Joer de dijwinst? Want het is ik op plak 1 en 2 treien die we hier nou sjuggen. Die litten elkaar totaal net los hier. Willen oors nog wel eens in een heel dal uitrennen. Dat is Joer beslist net aan de hand. Tussen toch ik alweer aardig wat volk op het dik. Die natuurlijk een wat een reinere dij. Daar ben we net wend dit SKS-kampioenschap. Op nota nog net 1 keer belippen. En die mensen die sjoggen de scootjes vlak voor hun delzielen. Want die onderste ton die lezen haast op het strand. Heerenveen voor Akkerum en voor Huzum. Wil ze nou bij Akkerum de loert erin sjuggen? Dat gaan we nog net jongen deze wedstrijd. Dan is de wien echt wat draait. En de Huzumers kiezen ervoor om nog gewoon de vak aan de andere kant te houden. Liek als het vingen. En zolang die wien vangt en Ja. de balling pakt. Het is natuurlijk, we zien nou, ze krijgt al de boei, daar ze toch al aardig dichtbij wieren. En als het dan onder de boetenkant lijst, is het misschien nog wel verstandiger om wat meer te remmen. Al is dit een... Nee, dit is wel de goede boei. Zien we nog geen actie op de Zevenwolden. Het is ik nog voor Jalve Fjouweren. En ik neem aan dat we minimaal nog 1 cruiserak zielen. En dus ik nog een roemrak voordat er een eventuele finish inkomt. Ja, de wedstrijd is letter begonnen, dus zullen ik wel wat langer terugzielen. En de omstandigheden binnen de rik nou om maximale zieltje te maken. Als zouden
de supporters en het scootje van Veen wel de finish erin gaan willen, zoals ze nou lezen. Want zij gaan als eerste om de boei. Akkerum 2 steekt gelijk al wat hoger op dan het Veen. En Huzum 3. Ja, juster kwam de Gerben van Manen nog als 2 door de finish. Nu leidt hij echt eerste. Ja, de nummers 1 en 2 binnen dezelfde als die we juster zeggen. Alleen het voor Akkerum pakte dat helemaal verkeerd uit. Ja, en wat wie er... Sjurres, een vlaag bij het Veen, die pakt hem daar bij de dik. Sjurres, die had even een goeien te pakken. Had er de gong erin horen kan. Akkerum draait er bij wij. Maar Wien is er voldoende. Je mag je net weer omsjen, maar ja, wat hier er gebeurt als Pieter Meter juster even ietsje behoudender zielt hier en die eerste boeironding achter de Zuidwesthoekendelgong weer. En zoals er nou zielt en het tempo van juster, dan hier er hele mooie dingen voor het klassement van kennen. Maar Dan hier die tweede steen. dan hier die tweede stoel. Vlak voor het Veen. En vlak voor de Snekerplan. Maar ja, Ja, wil ze nou As. aardige vlagen hoe de markt komen, Jert? Er wordt echt wat oors. En waar kennen we die verorende omstandigheden het beste om? ja, dan kunnen we de onderkanten van de scootjes eens even bewonderen. Even vieren, even een beetje vieren, opvangen die vlaag. Omslaan, daar had net één nog te doen. De scoordeman die kennen ontwerp, hè, met dit ding. Ja, dat is echt anticiperen op de vlaag. En de stuurman zo min mogelijk dwaan litten. Want je moet maar de turende vlagen opvangen. En is waarschijnlijk even een frontje wat oorkomt. Wat wij ik al op buienradar zeggen. Dat even weer, ja, wat voor wat meer wind zwargt. Ja, platter hier. Veen, Akkerum. Akkerum kan heger dan het Veen. Dat moet nou beeliger worden. Actie. Maar natuurlijk relatief licht waarhouden dit oranje kampioenschap. Maar je moet kennen zal ik even vol onder de bak. En het Veen gaat door de wind. De Akkeremers volgen op naar de tweede bopperste tonnen. De boppenkant van het zonglas. En het veld wordt behoorlijk udel qua lutsen nou. De eerste en de laatste. En daar komt het Jereveen alweer aan. De Akkermus op het Venkentouw. Toch opvallend dat dit echt juster de nummers 1 en 2 winnen. Maar dan even nog eens om. En Huzum. Waar heb ik Huzum bedaard? Die zit er toch vlakbij. Daar is Huzum. Ja, die is toch een lietsandje afzakken. En voor Jereveen is het wichtig dat er zo volle mogelijk scootjes natuurlijk tussen hun en die van Grauw blijven. En voor eerst is er geen wisseling in. Zullen we Jenne water achter draaien en Akkerum nou om de tonnen komen. Hier hebben we Huzum. Maar Grauw had de slag naar de wal verder terugzetten dan Jenne water. Ja, dat moet werken worden, hè. Stuur die man dus achterop. Dus die heeft druk op gescoord.
En Huzum nog altijd op een heel netjes derde plak. Jennewoord liep het toch die vierde positie nog altijd in handen te hebben. Gerhard Pietersma. En daar achter zullen we de Grauwster zo komen. Leidt ik al aardig op een hier. Op snelheid. Maar die had een heel stuk verder terugzield. En dan is Sietse Brouwer van het Veen spekkeper in deze twee kruisrakken. Want Grauw en Snits bleven op hun positie, wils het Veen de kop overneemt. Nog altijd de koprenner van dit kampioenschap. Douwe Visser van Grauw. Maar als het zo blijft, zal de marge met het Heerenveen lietser worden. We zeggen dat het Veen Juster heel mooi zijn positie verdedigen kon. Mike, Snits en Grauw. En achter hem houden koe in het spiegelgevecht. En kennen ze dat nou weer, alhoewel de wedstrijd nog langer wordt, zal dat onvallen en de onvallen afslaan wat letter op gang komen moeten. Douwe Visser van Snits. Vliene hier besliste hij hier dus het kampioenschap. Prachtig eerste plak. Weer net meer in te halen. Hoe oors is dat dit hier? En dan neem ik even de nummers 1 tot en met 6 ontnota om de boppes te boeien. Het Veen, nummer 1. Akrum 2. 3 Huzum. 4 Jennewoord. 5 Grauw. 6 Snits. En daarachter moet de hele mannen komen. Maar daar is Grauw het al. En die doet het Joet ik aardig. Toch weer Willem omwisselen. Zwaga, die is aan het stjorkenwisseling met de hele mannen. En zielt tot nu toe een van zijn beste wedstrijden. Ja, Blangwar had het Leuterskoetsje een zo'n helle, zo'n de plak. 2 keer hadden ze nieuw aan de West. En de andere wedstrijd weer is alle keer in de dubbele cijfers. En dan lijkt het nou de wind er toch wel wat uit, hè? Dat Ja. je die oren niet krijgt, hingen en wurgen zagen om die tonnen netjes te komen en hoe het niet rondkomen. Het is wisselend. Het weer er echt even een vlaag die even, maar ik echt even goed door de mark aan. En nou lijkt het wel wat heel te beetje. Ja, en dan ben je eerst nog weer bij de onderste tonnen. Zo hard kan het gaan. Het ben natuurlijk in verhouding kwarte rakken. Maar Sietse Brouwer nog altijd soeverein op kop. Weer een klasseprestatie, weer een hele goede dag voor de Gerben van Manen. En Akrum volgt een heel netjes tweede plak. Ja, de man zielen de toch al bezig al 30 hier met elkaar ontvaren. Zo'n 10 burg is het hier. Keurig om die boeien heen te snijden, gelijk ophichten, op snelheid. Ze lieten daar echt geen meter lezen. En dit ben de man met de spierballen. Ja, die maakt het waan. Die betjen eigenlijk de motor van het schip, hè?
Ja, ze kiezen nou voor zelf alle keer die lange slag. Want dat de wind net wegdraaid is, dan kunnen ze een hele lijn in één keer op naar die bovenste tonnen. En hier zorgen we toch dat Huzum wat aanjekje maakt bij de nummers 1 en 2. En Jennewoud zorgen we nou voor het Woudegemaal wel scoren. De Kotter. Is er al beweging? We zorgen nog niks. Grauw nog altijd op het 5e stek. In elk geval voor de Snekerpan en voor de Lemmer. Dus die twee concurrenten, die houden ze netjes achter hun. Maar Jereveen, ja, die rottelt toch wel door, hè? Maar ik heel tijd ken Akrum een skipslengte hoger uitkomen bij die boeikers dan het Veen. Dan wil ze toch in dezelfde lijn zitten. En is de wind dan nog hetzelfde? Ken het Veen dan in één slag die boeihelly? Want ze krijgt wie het krapje. Wil Jennewoud jij er hoe stag gaan en de Grausters ik de slag in één keer helemaal terug naar de boeikersmaatje. Akkermers komen toch volle heger uit. Het is toch, nou mat ziet ze Brouwer toch echt die boei berinnen kennen. Wil ze nou even toch wat loskomen, maar want oors hebben ze straks geen ruimte om te draaien. Dus het is maar te hopen dat het best slaagt om die boei in één keer te berinnen. Ja, Pieter Meter kiest ervoor om letter die slag in te zetten. Het zit meer meters, maar dan heb ik meer marge naar de tonnen toe. Dat is soms de gok. Jereveen zielt misschien minder meters, maar omdat ze skraler hadden, misschien echt minder gong. Ja, er komen dikke vlagen door de Mariër. Het wordt nou toch echt wat oors. We zullen daar de wolken toch wat verhoring. Hoe vier is de boei nog voor het Veen? Kunnen ze de boei in één keer onrennen en hun koppositie behouden? Het lijkt erop dat de gong in elk geval in het scootje zitten blijft. Maar had er genoeg hechten, ziet ze Brouwer. De wind jankt, maar ook de hoenbiet van de bolje stiert je te alien. Dus schrik net, die houdt aan wat weer op. Ja, Jereveen, die neemt nou toch wat afstand van Akrum. Had de gong er goed in. Alleen nog, wij zouden ik heel graag even zien willen hoe leidt het ten opzichte van de lijn en de tonnen. Kinderen hem on of kinderen hem net on? Akrum kan hem on, denk ik. Die had marge. Maar ken het Jereveen hem ook on? Als dat slag het, dan ben je een spekkeper. Nee, ik mag nog maar zien dat ze beide de boei kennen. Want we zullen hem daar nou nog wat heren lezen. Vanuit deze positie kent het Veen nevens mij die boei nooit on. En Akrum zit heger, ken Heerenveen dan voor Akkermdel straks. Het gat is wel wat groter nog, maar ze lezen nou hoe bakboord en matten straks hoe stuurboord. Daar gaat het Veen. Kennen zij voor Akkermdel. Geen risico's in elk geval. Nee, geen risico's. Ze vallen. Nee, Akrum gaat ik hoe stag. Nou, Wat gebeurt er? Of krijgen we een dikke Nou. winstskifting? Ja, we krijgen een dikke winstskifting. Sugar zoon. Ze woorden vallen liegen wel. ze kennen En ons ze kennen altijd. in één keer een hele dikke winstskifting. Correct op het moment dat Jereveen
oerstag gong. En ik hier het idee dat ze er al achter Del vallen worden. Zal ik het ze hier in de grutskoort al wat viert. Misschien kennen we straks die beelden nog even waarom zien. En anders moeten we ze maar even vregen letten. Want het liep erop dat ze er achter Del zoet. Maar de wien draaide niet een keer. En ik de akkermachine dat in de gaten. En draaien mooi. En daardoor kan Sietse Brouwer zijn koppositie behouden. En dan is het niet een gunstige vlag, want ze kennen me niet gewoon nou. Is dat dan ook een beetje het geluk wat je soms neder gaat als debutant, dat het ook een keer mij zitten maat, want dit weer de perfecte vlag voor hun. En Grauw, ja die zit nou in de clinch met Jenne Woord. Want hoe reageren die op die vlagen? Nou, Grauw gong voor Jenne Waardel, maar ze kennen die boei net bezielen. Dus ze geen gelijk oestag. Daardoor bleven ze in de positie dat Jenne Waard net oestag ken krijgt. En dan is Grauw Jenne Waard voorbij. Maar zulgens naar een snekerpan. Daar komt de snekerpan ik alweer aan. En die liet die man even vjochtje en denkt van, dan kom ik wel weer wat dichterbij. Maar die komt straks Tjubert op de ton aan en die moet voorrang verliezen op Grauw en Jenne Waard. Maar ja, als die vlag één keer zou verhoren kan, dan kent ik 2 keer. Dat zullen we nou ook al gebeuren, maar de snekerpan, die krijgt hem ik in één keer over de hele orenboeg. Juist. En goed haast amper om het helmhout te zitten om een oerstagmanoeuvre te maken. De wind draait er verschrikkelijk. Maar ik kan me nog net indenken dat Snits hier nog voor Jenne Waard en Grauw gaat. Maar Grauw en Jenne Waard, zij aan zij. Maar het zijn de Grauwsters die ervan profiteren en vrij voor en vrije wind pakken om die boei te draaien. En dan wordt het gotje mooi Sietse Brouwer, ik alweer in je plakje lietser. En dat is eigenlijk wat Douw Visser van Grauw regelmatig doet. Helemaal vanuit de middenmoot of zelfs uit de achterlijn. Om het eind van de middag toch weer helemaal naar voren te zielen. Maar het is natuurlijk net van niks dat hij Bob ondersteert, hè? 1 Jereveen, 2 Akkerum, 3 Huzum en nu al op 4 Grauw. Maar Snits zit heel dicht achter Jenne Waard en Grauw. Dus de wind echt hier onhelpt. En dan is het gatje tussen Grauw en Huzum is ik net meer zo groot. Dat is een minuut ongeveer. Een lietse minuut. En dan leidt het scootje van Ljouwert alweer op plakzoon. En had ik een mooi gatje slaan met degenen die er achter hem zitten. Dat is een behoorlijk gat worden tussen Ljouwert en de hele mannen. En pak de lemmer treien plakken in dat ene cruiserak. Verder liet je ze voor eerst ik net te komen. En ondertussen is er ook beweging geconstateerd in de Zevenwolden. Het startskip, wat aan dus het finishskip wordt. En krijgen we dan dezelfde situatie als Juster. Dat er bij het strand een finish inline wordt. Vlak voor het grote publiek. Dat ze straks de onderste tonnen nog een keer ronden matten. Een klap komt heen kruisen. En dan over de finish komen. Het komt dichterbij. Het rent ik al een kwartier van 4. Dus voordat de eerste straks binnen, dan is het al haast 4 uur. Het waar ligt ik wat onvoorspelbaarder te worden. Dus daar zullen ze ik wat op anticiperen. Nou, geen loerters erin. De koprenners. Het Veen en Akkerum. Mooi een behoorlijk gat nou. Mooi de noemen treien. Huzum. Maar het Veen is nog net van Akkerum af.
En dan weten de Grausters toch weer de skeer te beheinen. Voorlopig op een vierde plak. Wils de tweede bovenste tonne verlijn is terug de commissie. En dat wekt de suggestie dat we in elk geval nog een cruiserak krijgen. Waarom zo niet moois verliezen? Ja. Dat... We zullen het aanzien dat we in de buurt komen van het startskip. Ja, als ze dit eens beter horen kennen. De vensters op het eerste plak op de lemmer. Laten we net vergeten, ik als debutant gewoon op nummer 2 in het klassement. Boppe verwachting. Heel knap zield van die jonge ploeg. En hoe kunnen zij met deze verorende omstandigheden omgaan? De wien en de weer en sjorgens achter die scootjes. Ben nou toch echt wel behoorlijk verloren, hè, maar in het begin. En dan is ik het even zien om de stuurmanskunst waar je het heegst om die tonnen kent. Pieter komt toch iedere keer, Pieter Meter, een paar streekjes heger uit. Alhoewel ze nou toch haast gelijk uitkomen. Hè. Ja, nee toch. Akkerum ietsje heger dan het vingen. En het is een kwadrakje naar de Walta. Dan mat Akkerum wel altijd een varangje aan ontvingen die mooi romte voor de wal vreeg. Als je net verder kan. De hele mannen, ja, die wat wisselende prestaties joert. En een beetje aanzakken naar de tweede helft van de vloot. Ik voor hun eigenlijk toch een prima debuut. Weer hele mooie uitslagen zielt. Voor de eerste dag al treden op Grauw. Zo ben ik nog een keer treden west in wat zijn. Ja, en voor Harren wie het heel sneu dat de Veenhoop eruit trekken. Want ik daar zie je het in de top draaien. Maar goed, dat is nog een keer zo. Maar ze hebben hun presenteerd. Ze weten nog alle keer wat de hele mannen is onder leiding van Klaas Westerdijk. Grauw als vierde om de boei. En Sil daar ik net ontevreden mee wezen. Wil zien de Varijn, dat is toch ze krek zeggen dat het veen al gelijk op Akkerum draait. En terug dat gevecht kennen ze daar dan ik nog weer tijd en romte mooi verspillen met deze achtervolgers. Ja, dan wordt je het één keer op het, op deze rier, één keer op het tweede plak best. Dus die doet het echt super. En hier nog steeds het veen dat verdierend op Akkerum. En hem keurig erachter houdt. Maar dit is wel boord om boord iedere keer, hè? Ja, maar ze lezen wel heel iets aan de goede kant. En Daar daar gaat Akkerum weg. Dan moet het Jereveen weer reageren. ja, hoe vaak ging je hoe stag? Daar ben ik meestal die achter je oren komen. Dan zie je het daar wel wat marge. Daar gaat ik het veen alweer. Wils de Zuidwesthoeken de loerte erin had en nog helemaal naar onderen te mat. Gaan deze beide scooters alweer op naar de tweede bopperste tonnen. Op de achtergrond de 7 Wolden. Zie ik het ook al positie. Zie je, daar draaien ze weer op. En deze twee skippen ontrinnen elkaar niks.
Het liep het erop dat Akrum de hele tijd ietsje heger kan. Maar qua snelheid het vingen ietsje harder gaat. En daar toch ze on een touwtje mogelijk blijven. De grootste vlagen binnen er weer een beetje uit. Ja, De draaiwiel al inzet. al doggen ze het voor het plaatsje. Het lijkt Keurig, wel simultaan, joh. synchroon, simultaan, prachtig mooi oestag. En het fokje haast op hetzelfde moment hoor. Maar, het bleef dicht bij elkaar zitten, Jer. Het vingen kan nou mij een knik op een scoort op het tonnen. Akker moet ietsje scherper zielen. Maar beide kunnen ze mij gemaakt worden. En dan komt die dijtitel toch heel iets dichterbij hè, voor de vensters. En dan zeggen we toch dat het gatje tussen het Veen en Akrum een liets beetje groter worden is. De 7 wolden bij het strand. Ja, die scootjes moeten natuurlijk nog weer in een roemrak naar onderen zielen. Dus daar is het moment voor de commissie om een finish erin te lezen. Huzum en Grauw. Blauwe, tredde en vierde. Voorlopig. Ja, Huzum had nog 2 keer de tro. En dat doen ze dan wel heel dicht bij de tonnen, Jer. Ja. Ik bedoel, dan heb je al geen snelheid in een oestagmanoeuvre en maar je gelijk al bij minder snelheid een tweede oestagmanoeuvre maakt zien. Dat kost wel wat tijd, wil ze er gewoon toch genoeg rond te wie om jij de oestag te gaan. Dat wie het net echt zo goed in de buurt dat een hinderen. Nee. En voor het klassement is het mooi dat er wat scootjes tussen zitten blijven. Alleen nog denkt Grauw, daar natuurlijk oorzoer. Jenne Waarts, kan die Grauw weer bedriegen? Waar zijn de Grauwsters? Daar zijn de Grauwsters. Jenne Waarts op stuurboord, Ja. met voorrang Jan aan Grauw. Maar die lidden een grote ruimte. En Grauw zal er helemaal niks van hebben om Jenne Waarts de wien in te draaien, want die wil hut en snel achter de Huzum zongen. Ja, Grauw weet ik dat de Snekerpan hier vlak achter zit. Maar ze zielen Ja. al een eindje terug. Ze zielen al terug. Maar dit zeggen we vaker, dit is een manoeuvre van niks van Jenne Waarts. Want als Grauw nou gewoon terugzielt en ook je er een beetje voor lezen, ja, dan mag ze gewoon in feite gewoon hoe start gaan. Maar ze liet het er gewoon op aankomen. We zeggen het volle vaker. Als Grauw terugzielt, ja, ze maaien er natuurlijk net opbatsen. Maar ja, het is ja, de best van de golden overleveren als je er gewoon voor lezen gist, zoals Jenne Waarts. En daar komt ik snitsel tussen. Ja. Want er voelt natuurlijk een groot gat. En daar kan de Snekerpan dan tank weer indoeken. En dan had Jenne Waarts haar zelfs misschien toch wel een beetje te pakken in deze manoeuvre. Dan zeggen we hoe belangrijk het is om bakboord op die tonnen aan te komen. Kost het dit Jenne Waarts een positie of weten ze de snitsers nog correct voor te blijven?
En dan ben er geen wisselingen west in de laatste route van het cruiserak. Maar we nemen ze toch even op. Op 4 op nummer 1. Akkerum 2. Huizum 3. Grauwfjouwer. Jennewoord 5. Soisnits. En Zoon Ljouwert. Die toch prachtig mooie aansluiting vindt je bij de Sneekerpan. Ja. En dat is van de ploeg van Willem Zwager dan toch wel even lekker. Om in het einde van de kampioenschap toch even cent te laten van jongens, wij doen wel degelijk mee. Wij zijn echt debutant. Maar wij hoeven net altijd in de achtereind te zitten. Ze zitten nou keurig in de middenmoord. En dat je ze kennen van wij zitten vlak achter de Sneekerpan. Dan zie je jou nooit meer. Zelden tenminste. De Lemsters op hun thuiswetter. Dit is wel wat teleurstellend. En dat spreekt ik een beetje van de houding van de bemanning uit zo dek rennen. Ja. Het zwet er wat let uit. Ja, dat zwet tot niks. Die staan aan de andere kant van de mar. Het Jereveen en Akkerum alweer om de tonnen binnen. En het vind je nou echt wel een mooi als je uitroen is, hè? En Ja. ben straks ik benijd of zij nou die hichten bij die boeikers ik wat heger pakken kan dan Akkerum. Want om het nota wie het echt Akkerum dat derde meters pakte bij de wal. Het zullen alle gedachten het laatste lange cruiserak worden. Voordat we straks op het strand de finish krijgen. Zuidwesthoeken. Ik kan een achterop rekken, Joert. Nog wel voor wat zijn en drachten. Maar daar gaan we het ook mee zijn. Ja, de nummer 13 staat vast. Dat is Langwar. En op het moment dat ik even zou vermelden wil in de ranglijst wie het fysiek van Pieter Meter van Monen Palaver. Hij zei wij hier in Juster wel 13 strafpunten. Maar dan ben we geen 13e, want wij gaan zield. En Langwar net. En dan maakt het best wel een punt, denk ik. Dat is logisch. Het zal meer om het symbolische gaan. Maar toch altijd weer mooi. Ja, daar hebben we nou even de situatie. En nou lijkt het er toch dat Jereveen wat verder terugzield is. Of ik verder naar die boeikers ga dan Akkerum. Of tenminste nou blikken hechten. Want daar weer de hele tijd de Akkerum is die een skipslengte heger uitkwam dan het Veen. Maar je skift het te wien enorm de hele tijd. Dus nou ik het Veen weer wat volle mat. Wiels de grootste vlagen er wel weer uit binnen. Grauw nog altijd voor Jennewoord, voor de Sneekerpan. En voor Ljouwert. Die fjouwerskoetjes zitten echt nog dicht bij elkaar. Maar het god naar de top 3 is toch behoorlijk. Ja, als we aannemen dat de finish er straks inlooit, lijkt het erop dat het Veen en Akkerum net meer bedriegen worden kan. En ik het Veen je toch een mooi gatje slaat. En ik het gatje tussen Akkerum en Huizum aardig groot is. En dat Ja. het hartste positie lijkt weer op zijn eindigje. Toch nog even een lekkere vlaag hier. De gangboorden nog even vol. En kennen ze de boei berinnen. Het is weer zo'n slagje.
Het is weer krap aan. Wil ze nou toch zorgen dat hij correct achter het schip verdwijnt. Maar datzelfde zal jullie voor Scootje van Akkeren. En hoe komt het nou met de vlagerij straks? Dit wordt weer spannend. Want we hebben de hele tijd jongen dat de Akkermers wat heger zielen kennen dan de Vensters. En nou is het toch heel erg nedig om die hichten te pakken. Jit het veen nou al oerstag of krijgen ze hem even heel min? Ze kiezen ervoor, denk ik, al even voor de zekerheid een liedslagje om heen te gaan. Nou hebben ze nog de kans om er voor deel te komen. Ja, En heel dan verstandig. is het voor hun te hopen dat Akker op de tonnen net berinnen kan. En dat die wien ik voor de Akkermers wat minder draait. Maar zij zielen nog voor het kampioenschap. En dan is het eerste plakje natuurlijk ik wichtig. Want het gaat om de punten die ertussen zitten. We zorgen een heel kwart slagje voor het vingen. Ja. Nou weer oestag om de boei te berennen. En ook is hem wel aan. En ook is het er met gong op aan. En wij zijn de Akkermers. Beziek je die tonnen in één keer aan te zitten. Nou is de goede hechten. Mits de wien net gekke dingen docht, hè? Want dat kan nog altijd. Dat je hem nou verkeerd krijgt. Ik denk dat de Akkermers nou wat meer moeite hebben om die tonnen in één keer aan te zilden. Maar ze hadden wel wat meer druk, hè, die Akkermers in het tuur. En die kennen nou weer wat heger. Dan is het maar correct als die wien daar voor hun gunstig skift of net. Ze lezen nou wel in de lijn van het veen. Krijgen ze ik lest van de wien van. Wat docht Akkerem en waar is de boei? We zijn hem even kwijt. Leute, ja, nee. Die kennen hem net Nee, aan. Akkerem kennen Nee. ik net aan. Dus die zal echt een slagje meidje matten. En dan had Sietse Brouwer dus een hele goede keus maken om hem maar in het voor te meidje. Vrij voor van Akkerum. Geen lest van hem. En dan is Jirre een hele grote stap zet naar zijn oerwinning Jirre. Zijn tweede oerwinning in de baai van Lemmer. Ik weet dat ik mijn eerste overwinningen in die IFK's 2 keer in op Lemmer wie achter elkaar en de Leeuw uit de krant schreeuwen, de koning van de Lemsterbij. Maar nou ben ik toch echt ontroond. Want Jirre is de nieuwe koning van de Lemsterbij, Sietse Brouwer. Wil ze ondertussen Jirre de finishboei sjurren. Ja, dan wordt het toch haast een sprookje, hè? Je zult maar van tevoren zeggen, ik debuteer, ik doe mijn klassement, ik pak een paar dijtitels. Had je dat van tevoren verkondigen, zei hij, ja, liet zijn jongen, Sildo eerst maar eens even een hier of jou of 4 en dan praten we dan eens weer. Maar hij maakt het voorlopig gewoon helemaal weer, hè? Ja, rustig opbouwen, zei Klaas. De Nestor van het Jereveenstersgoedje, Klaas Boersma. Maar ja, Niks rustig, wat is rustig opbouwen? vol erin. Maar dit kan wel eens de tweede dijtitel worden. En gewoon keihard tweede in het algemeen klassement. Nou, dan doe ik gewoon super. En kan Jenne Wout nog wat budgetten voor het veen? En dat bedoelen we maar dat hij nog tussen Grauw en Snits komen kan. Want de punten rennen. Daar komt Grauw. Daar komt Snits. Jenne Wout, oerstuurboord. En de Snitsen zitten daarachter. Ja, dan kunnen we toch alleen nog maar constateren dat Douwe Visser van Grauw heel stabiel zielt. Ik heb hem in het verleden wel eens de koning van het gemiddelde neemt. Hij had wel eens hier die amper een wedstrijd won, maar stier die wel op nummer 1. Omdat je ook gemiddeld altijd goed zielen, dan kom je heel vier. En nou zorgen we toch dat Jenne Wout achter de snekerpan Delmat. En ik Ljouw het prachtig bij komt. Ken Ljouw het nog wat Die gaan bij vaag. Jenne Wout? Die hebben mooi. Ja. Nou, dit is toch echt mooi voor Willem Zwager. Nog zo'n mooie wedstrijd als even zielen. Het is natuurlijk wat een zwidder en grutter skip. En als er dan wat meer wetter onder het skip zit en wat meer wien, kunnen ze wat meer bijkomen. Oeh.
Het komt heel die dichterbij voor de Gerben van Manen. Vrij voor het laatste Roemerak. Nog 1 klap kom heeg en daar leidt de finish. Ja, en dan kun je soms de hele wedstrijd net zenuwachtig wezen, omdat je gewoon ontstreden bent. Maar als je dan in zo'n rakje beginnen nooit te tanken, waar ze nou even de tijd voor haar, ja, ze begint er even nooit te tanken. En dan, ja, het soort me dan echt slaagje. Ja, het is haast ik net te bevetten vanzelfs. Let nou maar op, hou de concentratie maar. Zo'n verschil. Grauw no pas om de tonnen, maar wel gewoon als nummer 4. De afstand telt net, het tijdsverschil telt net, alleen nog de positie. Huzum op het tweede plak. Grauw 4. De Snekerpan op Scoot naar de 4e positie. En Jenna Wout nou op 5. Maar vlak daarachter Scootje van Ljouwert. Ja, dan moet je natuurlijk geen favorieten hebben als verslagjouwer. Maar als zo'n jonge jongen, en we hebben het al 100 keer zijn, dan voor zijn sensatie, ja, dan wil je hem soms wel eens even wat naar voren schreeuwen. Maar ja, natuurlijk, ik voor Grauw en Snits heel het kampioenschap en is het ik van harte gegund. En Huzum hebben we al een tijdje vergeten om te nemen. Maar ja, ik voor Johannes Meter een tredde plakje zoek ik en weer een hele mooie prestatie. En waar is de kotter? En door ze dan maatjes het dan best spannend voor die man om daarbij de boeironding de vlagen erin te doen. Dat is toch helemaal net nedig. Hij kende gewoon op dit moment alleen. Dan weten de man hoe ze de slag inzetten moeten. Nou, ik denk dat ze het zelf ook wel weten. Het is meer voor het publiek. Dat die misschien nog afvregen, maar voor hem maakt het niet zo dat ik net zo vol uit. Zij moeten toch om die onderste tonnen naar Bobeta. Ja, maar het is altijd mooi om te weten. Het is, je moet een orenslaagmaatje. Het is, ja, Hij staat al hij klaar. staat al klaar. En dat is ik jongen. Ze wacht je even tot het vensterscootje nog een beetje verder is. En ik, de voorzitter René Nagelhout van de SKS, had eindelijk weer eens wat te genieten. Mooie wedstrijden. Want deze man had ik al een drege 2 weken gehad. Ja, er is een soort bad in deze SKS. Mindere dingen, bijzaken. Maar laten we net vergeten dat de laatste dagen dat er gewoon heel mooi zield wordt. Maar hele verrassende uitslagen. En dat is uiteindelijk wat we heel graag zien willen. Mooie sport. Nou, score hem er maar in. De wedstrijd onder leiding van de Lemster-commissie. Jaap Frankena, wedstrijdleider, maar een hele ploeg bij hem om hem te assisteren. Het veen is nou onder de tonnen ta. En dan mat de vlaggen erin. En daar hing het er dan. Hetzelfde kunstje als juster. De finishvlaggen. En dus komt hier een hele mooie overwinning aan voor het scootje van het Jereveen, de Gerben van Manen. Hij pakt hier zijn 2e overwinning op Riegen. En dat is wel een hele knappe prestatie. En kerst zo langzamerhand ik als er even ontrekken in van wat dit voor het klassement inhoudt. Want het komt mooi dichtbij er. Ja, 0,9 puntjes komen erbij. Dat betekent dat Jereveen straks op zo'n 20,8 staat. Maar Grauw, die presteert het toch om naar een 4e plak te zielen. Dus die houdt de skeer behind. Maar laten we eerst even genieten van de laatste slagen van Jereveen. Voor die volle dik, vol met publiek. Maar daarachter Akrum, wat de hele wedstrijd prachtig dueljoen had om deze scootjebemanning van het Veen. Maar uiteindelijk krijgt de kwartkamer van de winst.
Oh, een zegentocht, ja. Laten we maar gewoon even stil wezen. Tot zo is het. Ik vind dit wel een prachtig mooi beeld. Ja, dat was het er al dek klappen. Ja, zeker. Nou, we kennen het iets meer stil wezen. En daar is hij, hè. Jongen. Definitief de tweede overwinning op Riege voor Sietse Brouwer en het scootje van het Heerenveen. Monsterachtige prestatie. De hele wedstrijd in de achtervolging West op Huzum. Ze in de slotfase voorbij zielt. Akkerum op een stut hoorn. Maar ze helemaal de streek. En door een hele goede zaken in het klassement. Ja, maar even voor het publiek deel zoek deze man. Geniet er even van. Ik heb het piekenvel hier op de hand staan. Gerrit. Wilst wij zo gauw mogelijk vanzelfs even jaren willen naar de eerste reactie van de winnende skipper. Sietse. Mooi. Verdomme. Ja, dit is geweldig hoor. Ja, we hebben het maximaal eruit. Dat kind alleen maar goed dan nog. En, ja, daar heb ik gewoon maximaal eruit. Morgen wordt machtige dag. Daar heb ik nog wel zin in. En zoveel vertrouwen jongen, dat is geweldig. Dat is... Ja, man, ik helemaal super. De toppers ben het alle hier. Ja, geweldig. Shield maar Pieter Meter. Ah, super. Ja. Ja, het ben tappers, zei het Sietse. Maar ik wil zeggen dat stel ik een tapper best. Ja, natuurlijk mag je het wel zeggen. Ja, we doen het professionaal. En, ja, dat is gewoon geweldig. Zo goed er maar bezig ben. Zo ik gisteren al, maar ik weet eigenlijk net zo goed wat ik zeg. Het is voor u echt boven verwachting. We worden gewoon de eerste. Ja, alweer. En nou zelf, zeg maar. Hè. Juist wie dan dat Akkerum eruit voel. Maar je hoort gewoon op je eigen kracht. Maar dat is geweldig. Ja, ik kan het meer zeggen. Nou, misschien kerst al een beetje analyseren hoe je hem hier op dat eerste plakje terug te komen binnen. Wacht even, meteen terug de winnen. Ja, je maakt even terug de win. Dan geven we weer even een oor naar je geld voor de rest van de finish. En wij gaan even naar Eelke en Freek, want die houden zicht op het verval van de finish. En dan kunnen we constateren dat de Akkerumers heel netjes tweede waren binnen. En dat Huzum onderwijs is om het tweede plak veilig te stellen. Huzum met Johannes Meter, die pakt dus hier al voor de tweede keer een tweede plak. En zielt dus echt een heel netjes kampioenschap. Daar is het signaal definitief. Treien Huzum. Ja, en dan toch knap van Grauw dat ze weer uit een wat wisselvallige beginfase, middenmoordsituatie, helemaal weer omklom binnen naar het vierde plak. Ik ben nog altijd op het scootje van Heerenveen dat nou het spel deel doet. En dan was Aansen zelfs alles deel. De vak die is nou nog we zielen op een vak. En ze kreeg even een rare gisselmakkersto zitten. Door volgens even hoe het helm houdt in. Ja, hoe kon dat? Nou ja, glid uit. Dat kan gebeuren hè. Ja, het is glad hier op de achterdek. Ja, voorzichtig gewoon, want het kan zo nou en dan best gevaarlijk wezen. Dat moet erin, ja. Ja, wij willen even een boordje trein. En Jens die stuurt even. En dan praten we aan even rustig verder zitten. Zullen we dat wel? Ja, dat is goed. Even nog wel lezen. Ja, alle er ook voor de skipper Sietse Brouwer. Ja, dat is natuurlijk een nieuw fenomeen wat jet bij het vak skipperwezen. Dan moet je naar oren van een goede prestatie de media ook even te woord staan. En dat is soms een hele toer. Dat je nog uit de zielerij komt, het tuig zit er nog op, je bent nog in het wedstrijdwetter.
Maar het kopje er even bij horen, hè? Ja, er gebeurt best nog wel eens wat ongelukjes op dat stuit. Dan is iedereen even van zijn concentratie hoor. En nou had er ik net even tijd om voor die dikdel te gaan. Want dat is voor het publiek ook altijd mooi. Hè? Dat die scootjes nog even waarom komen. Om even daar voor het publiek deel. Om even de man dat te juichen. Wils, we werden een aantal scootjes oer de finish ha. En dat is, zoals we al zeiden, Huzum Tredden. Grauw is vierde worden. 5 snits. En 6 Jennewoord is nou oer de finish. En daarachterom moet dan nog Ljouwert wezen. Wils deze skippen al hier behoorlijk dicht bij elkaar binnen. Dat is, ja, dan moeten we nog even zien. 6 Jennewoord, 6 Ljouwert inderdaad. En 8 de hele mannen. En de grote verliezer van Joert voor de kans op de titel is toch echt West. Albert Visser van Lemmer die hier op de finish onzielt. Ja, we komen in de absolute finale fase van dit kampioenschap. En daar ben ik gewoon die blauwe bij de top en daar ben ik gewoon die hekje af. Hier we juster, voor juster nog 5 kandidaten. Van de morgen win dat er nog 4. En nou eigenlijk nog maar 3 die in aanmerking komen voor de topposities. Daar is het schot voor het Lemster scootje. En dan krijgen we nog de Zuidwesthoek, Wadsijn en Drachten. Pils het publiek al naar Hoestag gaat, moeten er hier toch nog 3 scootjes finishen. Het weer een mindere dag voor het waar, maar een mooiere dag voor het zielen. Alhoewel Lemmer 1 zat het de wedstrijd van Juster hier ik een prachtige strijd weer. En hier komt de Zuidwesthoek. Mooi skipper Auke de Groot. Heel mooi begonnen. Verleden weekend. En deze week is toch wat minder voor hem eindigd. En hij eindigt op een 10e plek. En ik word zijn, maak het hem op om te finishen. En ja, dat is toch wat spietig, want die hebben we toch op een minuut start op een 6e plakje lijn. En bij Darry Joert dan toch weer wat achterin. Dat is het schot voor wat zijn. En dan moet alleen nog Drachten wel toch in een wedstrijd naar onze plak woon hier en nou toch weer achterop. En hij hier een valse start. En ik voor Jeroen Pietersma is dit toch wat een teleurstellend kampioenschap. Ja, en wat betekent dit nou voor het algemeen klassement? Nou, het volgende. Grauw nog altijd koprenner, 24,8 punten. Het Jereveen nog maar 3 puntjes erachter, 27,8. Had een gotjeslijn met de Snekerpan, 32,7. Ja, en de Lemmer, die maakt hier een vrije val. Die gaat van 29 punten in één keer naar 37 punten. Die hekt het al voor in elk geval het kampioenschap. En had het zelfs nog heel dreig om nog op het podium te komen. En daar is het dragste scootje als laatste, als 12e oer de finish. En dan is het wel even nieuwsgierig. We hadden punten nou voor morgen, jongen, wat er de verschillen in binnen. Maar ik nooit waar voor morgen. Het zal om een uur is waar, als de start is, droeg worden. De zinnen komt er wat bij. Dus, en voor het publiek is dat belangrijk, maar voor de scootjes is de wien belangrijk.
een windkracht 4,5. Dus ik zou zeggen, morgen manmachtig naar de Snitsemar, want dit belooft een hele spannende finale te worden. Dit wie het wat u zo onbelangrijk. Een prachtige zielerij weer op de Lemmer. Morgen dus op de Snitsermar. Dus wat u zo onbelangrijk, graag ontmoen.